Willem-Pieter van Dreumel, je werkt bij restaurant Parkheuvel. Wat doe je daar? Nou, ik ben daar chef-kok, dus ik heb de dagelijkse leiding in de keuken. Ja, wat dit inhoudt is controleren van alle koks, smaken waarborgen, smaken ontwikkelen, leveranciers controleren, een stukje inkoop, bedrijfscalculatie. Het is eigenlijk een heel complex vak, van 's morgens tot 's avonds laat. Ja, en je werkt samen met Erik van Loo. Dat doen jullie al een lange tijd. Ja, dat klopt. We werken zo'n 17 jaar samen. Het is niet natuurlijk alleen bij Parkheuvel, maar begin jaren 90 al een voorburger bij meneer Savelberg. Daar ben ik begonnen als aankomend chef de partie. Kijk, ik heb natuurlijk eerst de koksopleiding, daarna heb ik de hotelschool gedaan, toen was ik daar begonnen. En nu ben ik doorgegroeid naar chef-kok bij Parkheuvel. En je bent eigenlijk opgegroeid op het platteland. Hoe zie je dat terug in jouw keuken? Nou, ik zal er even op terugkomen. Mijn ouders komen alle twee uit de Betuwe, dus het land van Maas en Waal. En alle twee van de boerderij, dus ik heb er met de paplepel ingegoten. Dus zelf de witlof en de asperges en nou, dan komt een keer een half varken. En je hebt dus eigenlijk een hele zuivere smaak, zoals de groente behoort te zijn. En dat kun je ook terugvinden in de smaken, de keuken van Parkheuvel. Ja, want zowel Erik als jij houden van eerlijke smaken. Eerlijke smaken, maar dan op een moderne wijze gepresenteerd. En, wij zeggen altijd, je moet een gerecht op een niet-alledaagse wijze presenteren. En hoe blijf je dan bij, zeg maar, in die culinaire ontwikkelingen? Hoe doen jullie dat? Nou kijk, je hebt heel veel input tegenwoordig. Je kan wat van internet halen, van de radio, tv en eens een keer eten in het buitenland. En soms ontstaat ook iets per toeval. Je loopt door de supermarkt en je denkt van, hey, als ik het nu eens op deze manier ga doen, of met die combinatie, nou dan komen soms het hele leuke dingen. Ja, want het blijft een passie, hè, dat koken. Ja, Leuk. dat moet in je zitten en anders moet je niet in dit vak gaan. Dankjewel voor het interview. Nou, En graag succes! gedaan. Dank u wel.